Welkom beste kijkers. We gaan in gesprek met en we zijn terechtgekomen op het sportpark Muldersingel WAC. We praten met Robert Durink. Robert Durink, hoe kom jij eigenlijk terecht bij WAC? Je bedoelt helemaal in het begin? Ja. Ja, ooit meld je eraan als lid. En dan word je voetballer bij WAC en dan kom je hier terecht. Ja, ben je een geboren Wezenper ook of niet? Nee, ik kom uit Zwolle. Ik heb de eerste 12 jaar in Zwolle gewoond. En in de C's ben ik naar WAC verhuisd. En dan ben je ineens WAC'er. Ja, en daar ben je al eer wat jaren ben je actief als voetballer. Maar waar heb je doorlopen bij WAC? Ik heb de standaard helft onderlopen. Dus de B'tjes, C'tjes, A. En daarna naar de senior toe. Ik heb toen mijn werk en de hoek waar WAC in wou qua niveau bij het eerste ben ik bij WAC weggegaan. Ik had Toheim gevoetbald 5 jaar. En na 5 jaar weer teruggekomen hier. En met een vriendenelftal in het 4 uur verder gaan. Ja, wat breng je dan zo ver om weer terug te komen bij WAC? Nou, ik heb lidmaatschap nooit opgezegd hier, dus ik was altijd nog lid. Dus wat breng je weer terug? Ik wist wel dat ik ooit weer terug zou komen, dat is natuurlijk niet zo moeilijk. Ik heb alles met deze club. Al mijn vrienden zijn hier, zaten hier, zitten hier. Dus die keuze was helemaal geen keuze, stond al wel vast hoor. Had jij in je jeugd een doelstelling om een carrière te bereiken in de top qua voetbal? Ja, daar heb ik in ieder geval wel mijn best voor proberen. Maar had je graag bij gevoetbald als het zover was gekomen? Je bedoelt in de ja. Betaalde voetbal? Ja. Oh, die doelstelling had ik als klein jochie, maar die is ook gauw gaan varen. Ja. Laat ik daar eerlijk in zijn. Maar ja. Oh, als ik dan bij Ajax had kunnen voetballen, dat is dan wel mijn droom geweest. Dat is wel je club. Ja, absoluut. Ja, dan loop je door de jaren heen natuurlijk bij WAC. Je maakt van alles mee, lekker voetbal, gezellig. Wedstrijd is afgelopen, biertje erbij zoals gebruikelijk. En dan gaan we verder. Dan komen we ergens terecht. Er komt een kanteling bij WAC. En Robert Durink wordt daarvoor benaderd. Wat is dan de reactie? Want we kennen de achtergrond van WAC, wat er gebeurd is. Dat willen we heel snel in dit interview vergeten. Want we gaan naar de toekomst. Okay. Jij wordt dan uiteindelijk voorzitter. Ja, vraag je je dan niet af, waar moet ik beginnen? Ja, zeker. Laat ik zo zeggen, je wordt niet zomaar de voorzitter. Ik ben destijds met een aantal mensen zijn we opgestaan om WAC weer te krijgen waar we nu in ieder geval goed mee bezig zijn. Ja. En dat was toen nog niet eens mijn intentie om hier voorzitter te willen worden of zo. Überhaupt niet eens in bestuur. Nee. Maar goed, dan ga je dan gaandeweg bij je met een bepaalde weg aan het bouwen om alles op de rit te krijgen. Een commissie, dan komt er een commissie van wijze mannen, die gaat er nog even kijken van, goh, kunnen wij een bestuur bij elkaar krijgen? Wie gaan we daarvoor benaderen? Wie zou er geschikt voor zijn? Nou, er zijn wat vacatures uitgezet, Runny. En uiteindelijk ben ik door de commissie zelf benaderd van, goh, zou jij het niet willen doen? Die zitten nu zo ver in. Is het wat voor jou om dat voor te blijven doen? En toen heb ik gezegd, nou ja, heb ik niet gelijk ja gezegd. Ik heb eerst zo gedacht van, goh, wat brengt het allemaal teweeg? Want het brengt veel meer teweeg dan dat je eigenlijk in kunt schatten, hoor. Ja, want je bent alles kwijt, hè? Want vrijwilligers waren er niet meer, die gingen weg, die gingen lopen. Je zit eigenlijk in een leeg pakhuis te trekken. Nou, zo voelde het niet, hoor. Toen wij commissie werden, hè, dus de tijdelijke commissie, die WSC mede besturen, toen ook nog met het dimensionaire bestuur. Op dat moment dat wij dat werden, kwamen er ook al heel veel mensen gelijk weer terug. Vrijwilligers die starten vrijwel gelijk hun werk weer. Dat was op zich al mooi, want dan gaan eigenlijk de dingen, hè, de beslommeringen hier op het sportpark, onderhoud, dat ding, dat ging allemaal gelijk. Weer een draai maken, ja, dat is zo. Maar goed, er komt op een gegeven moment een moment van, ja, hè, om even antwoord te geven op je vraag van, weet je wel waar je aan begint? Nee, eigenlijk totaal niet, want ik dacht van, nou ja, je bent de voorzitter nu, je gaat nu een bestuur gaan regelen en we gaan samen gaan we het proberen op te lossen. Maar dan komt pas boven wat hier werkelijk speelt en wat er nog op te lossen is. Ja. En dat is echt dat was voor mij ook op sommige punten een enorme verrassing. Dan denk ik van, jeetje, waar gaan we nou tegenaan kijken? Wat is dit nou weer? En, maar goed, met allemaal krachtige mensen om ons heen hebben we samen toch in ieder geval een behoorlijke sprong kunnen maken. En daar ben ik eigenlijk wel trots op. Dat vind ik wel mooi. Ja, en dat je hebt dus een nieuw bestuur destijds gevormd. Er zijn commissies, er is van alles nodig. Want ja, WAC is eigenlijk geen vereniging meer. Ik zeg altijd, het is een bedrijf, hè? Ja, dat zeg ik ook. Dat klopt. Want je hebt heel veel mensen nodig. Ja.
Ja, zeker. Want, ik heb het voorbeeld ook wel eens op de nieuwjaarsreceptie gegeven. Kijk, neem alleen nog hier in de bestuurskamer hoe dat ruilt en zeilt op een zaterdag. Joh. Ik had geen flauw idee. Ik zat normaal zelf in mijn eigen kantine. En wat zich hier afspeelt, daar heb ik helemaal geen benul van. En dan kom je hier zo en dan er zijn hapjes geregeld. Er is de scheidsrechters worden ontvangen. Het loopt hier allemaal gewoon. Hè. Vrij kaartje voor de wedstrijd, die liggen hier gewoon. Ik heb me nooit afgevraagd wie dat nou allemaal deed. Nou ja, het gebeurt allemaal wel. En, ja. En dan word je op een gegeven moment vanzelf wegwijs in, nou dat werkt hier zo. Dat maakt wel, dat je eigenlijk kom je wel in, toch wel een klein beetje in een vertrouwd iets terecht. Omdat de mensen die hier al zijn, gewoon een dingetje doordoen. En daar leer je van. En ik weet nu een klein beetje hoe dat in zijn gang gaat. En daar borduur je dan rustig op verder. Ja, wij kennen het verleden van WRC. Heel veel geld is erin omgegaan aan het betalen van spelers. Die kregen toch flink een zak geld mee, laat ik het zo stellen. Wat is jouw visie daarover in de toekomst bij WRC? Moet die pot blijven zoals het is? Of zeg jij als voorzitter samen met natuurlijk bestuur van er moet een halt toegeroepen worden aan dat idee? Of zeg je van wij moeten het op de grens laten zoals het is en kan? Nou, de commissie van Wijze Man heeft destijds een rapport uitgebracht. En in dat rapport werd omschreven dat het betalen van spelers zo nodig, dat hoeft niet een probleem te zijn. Dus wat mij betreft hoeft er ook helemaal geen probleem te zijn. Als je in hoofdklasse wilt voetballen, en dat wil WRC, hoort dat er ook gewoon bij. Dat is iets wat andere clubs ook allemaal hebben. Ja. Er zit wel een kanttekening bij dat zomaar onbeperkt geld over de balk gooien voor welke speler dan ook. Dat is wel iets dat moet niet meer. En daarom heeft de commissie ook geschreven, joh, je moet gaan kijken of je zelf jeugd kunt genereren. Die straks klaar kan stomen voor het eerste. En ik denk dat moet WRC zijn. Ik denk dat de jeugd wat bij WRC speelt en opgeleid wordt, en dat willen we elk jaar weer beter gaan doen, die moet ook uitzicht hebben op ooit een plek op het hoofdveld bij het eerste. En zolang dat er is, dan krijgt de jeugd er ook honger naar. En dan denk ik dat WRC het goed pad is. Dat wij zelf de jeugd opgeleiden voor het eerste. En wat je echt zelf niet in huis hebt en niet op kunt leiden, dat zou je kunnen halen. En ik denk als daar gewoon een gezonde mix binnen is. En dan ook nog een kanttekening bij het halen van spelers. Dat het niet zomaar jongens zijn die totaal helemaal niks met deze club hebben. Ik vind spelers die gehaald moeten worden bij WRC, die moeten ook een idee hebben van, goh, het zou een wezen kunnen zijn geweest. In gedrag, in omgang, in feeling met deze volksclub. En een blauw-wit hart natuurlijk. Ja, dat is lastig. Iemand die van buitenaf komt en hier 2 jaar komt voetballen, die krijgt niet zomaar een blauw-wit hart. Er is gewoon meer voor nodig. Maar ik zal wel mensen die zich kunnen vinden in een blauw-wit hart. Dus die feeling hebben. Kijk, de bekerwedstrijd van een paar jaar terug, tegen Ovios hier. Die dag was voor mij een dag dat ik denk van, nou, vanavond, daar heb ik zin aan. Dat vind ik mooi. En dan, ik weet zeker dat in Oldenbroek hetzelfde geleefd heeft. En dan, de spelers, had ik wel het gevoel op dat moment dat een aantal spelers bij zichzelf niet eens in de gaten hadden van, dit leeft of zo. Het is gewoon een wedstrijd, een bekerwedstrijdje voor vanavond. Ja. En dan denk ik bij mezelf, op het moment dat je dan het veld opkomt en je kijkt naar de tribunes en je ziet hoeveel publiek er is, dan moet er toch wel een knop omgaan die zoiets heeft van, oh jee, dit is wel heel serieus. Nou, en dat zijn dingen voor mij, dat moeten spelers van buitenaf wel voelen. Zo van, god, dat leeft hier. Hey, ik had bij Altwijmarken, daar was bijvoorbeeld WZC en SCH, dat lag daarbij gevoelig. En ik probeerde me wel te verplaatsen in dat. Zo van, goh, hoe beleven hun dat nu? En hoe belangrijk is dat voor de supporters dat deze wedstrijd, net deze wedstrijd, even gewonnen wordt? Nou, dat is met Ovios natuurlijk, het verleden was veel erger dan nu. Ja, was heel bijzonder, hè? Ja, maar goed, ik vind het nog steeds wel mooi dat die sportieve rivaliteit tussen is. Hoewel op bestuurlijk niveau is totaal geen rivaliteit, hoor. Want wij vergaderen gewoon met Ovios en VCO samen, dus dat... Maar jullie hebben wel een bepaalde doelstelling natuurlijk voor de toekomst. Je zei, dat is een mooi, hoofdklasse blijven, maar daar is financiële middelen voor nodig. Ja. Heb je daar nu sponsors voor gevonden die daar voor 100% ook achter staan? Die zeggen van, ik ga mee met het nieuwe beleid van WRC. Het is niet zozeer een nieuw beleid van WRC. Het is gewoon het oude beleid, maar met een aangepaste vorm in financiën. Er ging eerder veel meer geld naar de selectie. En dat gaf de kans op uitzicht naar het eerste vanuit de daar jeugd. Hebben jullie wel op ingegrepen natuurlijk. Ja, maar ook noodgedwongen. Ja. Dat moest ook wel. Want je hebt gevolgen na die tijd gehad. Toen de kanteling plaatsvond, hebben jullie heel veel financiële dingen gezien. Wat niet kon. De commissie heeft dat jullie ook geadviseerd natuurlijk. Om te zeggen van, pas op voor de toekomst. En anders dan is de afgrond van WRC naderbij. Dus daar hebben jullie wel een bepaalde scherpte in. Heb jij daar een bedrag voor gereserveerd? Of zeg je van, dat laten we binnenshuis?
Nou, sowieso, we hebben ook afgesproken, financiën praten we niet meer over buiten de deur. Dat laten we sowieso binnen zijn huis. Alleen, wat ik er wel over kan zeggen, is dat de penningmeester samen met zijn financiële commissie kijkt wat erin komt, kijkt wat eruit gaat. En kijkt dan wat reëel is, wat over kan blijven voor zoiets. En het kan niet zo zijn dat wij veel meer geld uit gaan geven als wat erin komt. En dat is een normale huishouden, item dito. Dus je hoeft ook thuis bij jou, neem ik aan dat je privé ook zo kijkt. Wat gaat eruit, wat gaat erin en kan dit? Ja. Voordat je net dat ene ding wel of niet koopt. Nou, dat is hier hetzelfde. En wij hebben sponsorinkomsten, we hebben andere inkomsten die gegenereerd worden door de kantine, de entreeinkomsten. En daar moet een gezond bedrag uitkomen. En daar geven wij een veilig bedrag op uit voor bijvoorbeeld de A-Selex. En trainers en dergelijke. Ja, hebben jullie ook een limiet gesteld? Van, ik kan me nog herinneren, in het verleden was zo, WRC liet 5 vreemde spelers, om het zo maar te zeggen, binnenkomen bij WRC. De rest was allemaal intern eigen. Is die norm veranderd? Of? Nee, de norm is gewoon nog steeds dat er gewoon spelers mogen komen, zoals de TC het ziet. Maar kijk, in de toekomst is het natuurlijk wel zo dat kun je een vergelijkbare WRC-speler opleiden tot WRC 1. Dan lijkt het me logisch dat er geen één voor gaat halen. Nou, dat is wel waar we naartoe willen. Ja. Ja, dus. Maar dat is niet een proces wat je, nou, dat beslissen we even en volgend jaar is het zo. Nee. Daar gaan we gewoon meerdere jaren overheen. Ja. En in de toekomst weet ik niet hoe het zal gaan lopen. Hè. Ik hoop dat wij straks 20 eigen WRC's en WRC 1 kunnen krijgen. Dat zou fantastisch zijn. Of dat ooit gaat lukken, dat weet ik niet. Dat zal de toekomst uitwijzen. Maar er is niet veranderd dat wij een beleid gemaakt hebben van er mogen maar 5 of zo. Nee, dat is niet veranderd. Nee. Het is gewoon, ja, laten we zo stellen, er blijft steeds een open eerste elftal. Ja, dat denk ik wel. Ja. Maar er kan iedereen binnenkomen nog, van buitenaf en noem maar op. Ja. Alleen, jullie hebben budget daarin aangepast. Ja, het budget is aangepast omdat we het gewoon niet meer hebben. Nee. En dan heb je de toekomst WRC. Jullie zijn al zover, het wordt steeds beter, ook financieel. Het gaat steeds gezonder worden. Zijn er reacties van buitenaf van, ja, je hebt een oproep gedaan, ook zeker met het nieuwjaarsgesprek. Er zijn vrijwilligers weg, die zijn opgestapt. Komen die weer terug, dat je zegt van, nou, er komen er steeds meer, die melden zich aan? Nou kijk, volgens mij een groot deel van de vrijwilligers die hier altijd liepen, die zijn weer terug. Een paar laatsten zijn om allerlei redenen toch nog weggebleven, maar ik hoop op dat in de toekomst dat sommige mensen ook weer aansluiten. Wij zijn wel bezig met het genereren van die dat willen gaan organiseren. Ik heb voor ogen bijvoorbeeld een soort uitzendbureau voor WRC te beginnen. Nu vertel ik niks nieuws, want volgens mij heeft Feestshow dat ook. Ja. Een soort uitzendbureau voor vrijwilligers binnen je club. Dat in kaart brengen wat iedereen voor werk doet, wat iedereen voor contact heeft en wat iedereen zelf zou willen kunnen doen. En dan op de juiste momenten dat er eens een keer een klus zich opdoet, om dan een prik te doen in je uitzendbureau. Ja. En zo zeggen, dat zijn 10 schilders hebben we nodig. Wie kan, wie wil en op zo'n manier. Ik ben wel van mening dat daar verandert ook wat in. Een vrijwilligerswerk bij de club. Bij andere clubs zeggen ze, je mag het afkopen, je mag een bedrag betalen en dan ben je er vanaf voor een jaar. Wij hebben een club van 1200 leden bijna, dus ik heb zoiets van, daar moeten best wel mensen in te vinden zijn die vrijwillig iets kunnen bijdragen. Ik vind ook dat wij als bestuur, of als club eigenlijk, moeten zeggen van, joh, draag je steentje bij, anders dan blijft die club ook niet bestaan. Nee. Ik heb ook duidelijk gezegd, Henry van Beek ook bijvoorbeeld, van joh, ik heb altijd maar gedacht, alles draait hier maar gewoon. Je speelt zaterdag je wedstrijd, je gaat naar de kantine en dat is het maar. En alles draait. Maar daar zit veel meer achter dan dat je weet. Ja. Ik heb ook wel gemerkt dat heel veel op dezelfde mensen aankomt. Jij kreeg ook nog wel buiten het oude bestuur om wel advies, hè, van die mensen. Ja, wij krijgen het zeker. Dat, ja, hè? Ik heb regelmatig contact met Henry van Beek. Ja. Is niet niks, 23 jaar voorzitter. Nee. Dat is een poosje. Weet precies de weg. Die weet precies de weg, ja. Dat is, maar gelukkig ook bereid om nog altijd jullie te helpen. Dat is echt een WRC, hoor. Ja. En inderdaad, ik mag hem op de gekste momenten bellen. Dat is geen probleem. Ik heb s'nachts om 1 uur ook wel eens contact met hem. Ja. En dan vraag je af van, ben je wel goed, waarom nu? Maar ja, dat gebeurde één keer zo. En, ja. En hij is nooit te beroerd om daarin te helpen. Daar ben ik ook blij om. Want, hij heeft ook een hele rare periode gehad. Hij is 23 jaar de club bestuurd. En natuurlijk, hij heeft ook fouten gemaakt. Dat onderkent hij zelf. Maakt fouten, hè? Natuurlijk. Ja. Maar hij heeft ze ook hersteld. Hij heeft zijn best gedaan voor WRC. Daar ben ik 100% van overtuigd. En dat laat hij nu ook maar weer zien. Want hij moet haast geremd worden, want hij wil echt wel echt zijn steentje bijdragen en de wederopbouw. Is Robert Durink ook zo'n type die een jubileum wil halen?
Nee, ik heb niet zozeer iets met jubileum of zo. Een 12,5 jaar voorzitter WRC bijvoorbeeld. Ja, dat klinkt leuk, maar of nee, de toekomst zal uitwijzen hoe dat gaat lopen. Ik had eerst gezegd, ik heb nog steeds heel die ambitie niet. Maar je zit er één keer in en je gaat erin mee. Ik heb wel gezegd, ik wil niet zo'n voorzitter zijn als Henry van Beek was. En dat bedoel ik niet negatief, maar ik bedoel meer in de zin van... Henry was heel veel uren zelf actief op Sportpark. Ja. Ik heb daarnaast nog een baantje. Dat bedoel ik grappig te zeggen, maar daar ben ik ook druk zat mee. Dus, ja. Het is ook brood, hè? Ja, natuurlijk. Dus het is voor mij heel simpel. Ik heb gezegd... de commissie heeft dat ook geadviseerd en daar heb ik me ook aan geconfirmeerd door te zeggen van nou, commissies moeten eigenlijk het werk doen, dan doen ze, meerdere mensen doen dat werk en wij als bestuur zouden alleen een sturende functie moeten hebben. Nou, daar is nu nog niet echt veel van gekomen omdat er ligt gewoon nog heel veel puin. Ja. Daar zijn we nog druk mee, maar het gaat wel steeds meer die kant op. Als ik bijvoorbeeld de PR-commissie, dat is de commissie die onder mij valt, zeg maar, nou, daar zit nu Jan van Ommen op als voorzitter. Ook een van de oude garden. Ja. En eigenlijk, dat is wel makkelijk dat hij ook een van de oude garden. Je hoeft ze eigenlijk niks te vertellen. Ik geef 4 steekwoorden en dan rolt een stuk uit. Dat is onbegrijpelijk. Maar dat is wel, dat is voor mij heel makkelijk. En dat is voor mij heel makkelijk te sturen ook. Ik hoef niks te sturen, dat gebeurt al vanzelf. En Jan overlegt vaak met mij van, goh, hoe zie je dit, hoe zie je dat? Nou, sluit het even kort en het is voor elkaar. En de PR-commissie krijgt ook steeds meer handjes en voetjes. Dat CTV is weer terug en... Dat vinden hun hartstikke mooi. Nou, in het begin had ik ook iets van WRC TV. Ja. Maar ja, goed, als je eenmaal die op de schermen die interviews ziet, dan denk ik, het heeft zeker... Professioneel. Ja, absoluut. De wethouders waren laatst bij ons met de kerst en die zeiden ook van, goh, wat grappig, zegt ze op scherm. Ja, dat is inderdaad heel leuk. En je ziet het ook weer op YouTube terugkomen, zo, dus dat is echt goede PR voor de club. Dus we zijn nu nog op zoek naar sponsors voor zo'n mooie camera die daar ook staat. En dan kunnen we ook de wedstrijden weer... in beeld gaan brengen. Ja, vastleggen. Dat willen ze ook graag. Nou, dat zal er ook wel een keer komen. Maar goed, niet alles tegelijk. Nee. Stapje voor stapje. Dus kijk, wat ik wil zeggen is dat de commissies raken gevuld. Dat is goed. En dan kan daar het werk ook mooi verdeeld worden. En dan zou het mooiste zijn als de 7 bestuursleden enkel en alleen maar kunnen sturen op wat de commissies moeten doen. Ja. En dan denk ik dat het beste is. En zo past dan het ook bij mij. En dan kan het maar zo zijn dat ik een poos voorzitter kan blijven hier. En heb jij tot slot een wens voor de toekomst, voor jezelf, maar ook met name voor WRC? De wens voor de toekomst is voor WRC, laat het alsjeblieft rustig blijven hier. Laat mensen op het moment dat de dingen leven, kom bij ons en communiceer met ons. Ik denk dat er voor alles hier, wat er ook gebeurt, voor alles is een oplossing. En als je het maar uitspreekt naar elkaar toe en... als je maar goed blijft communiceren met elkaar toe. En als we dat allemaal met z'n allen vast blijven houden, dan ben ik 100% van overtuigd dat WRC gewoon doorgroeit. En dat we er samen weer een enorme mooie club in deze regio van kunnen maken. Ja, en natuurlijk wat belangrijk is, we hebben voor de gemeente Oldebroek heel veel jeugd die dan weer van de straat is. Die lekker bezig is met de sport. Nou, dat vind ik mooi. Wat alles als doelstelling heeft ook binnen onze gemeente. Ja, nou absoluut. Ik heb... als je hier zaterdag op de parkeerplaats komt en dan kom je om 10 uur aanrijden en denk je, waar moet ik mijn auto kwijt? We hebben een enorme parkeerplaats, dus dat leeft hier enorm. Kijk, van de straat gaan, vind ik wat negatief klinkt, maar ik vind dat de jeugd hier zijn lekker zijn ding kan doen. Ja, dat is prima. We zijn bezig met kunstgrasveld om dat aan te gaan leggen straks. En daar zal de jeugd ook profijt van hebben qua training en zeker qua faciliteiten. Ik bedoel, de velden raken nu weer met dit weer... behoorlijk onder druk komen niet staan. Dus als de kunst als komt, dan alleen maar profijt van. Heel goed. Robert, bedankt voor dat we de gast waren hier. Het is qua WRC aangaande hopelijk weer de goede weg op. En dat alles weer gezond gaat draaien. Want dat is de doelstelling ook voor jou. Van iedereen die ook meewerkt binnen WRC. En we gaan eens kijken waar we het schip strandt, zeggen we altijd. En wie weet, misschien nog wel weer een kampioensfeestje. Je weet het maar nooit, hè? Nou, we gaan ervan uit dat het schip gewoon doorvaart. En die gaat niet stranden, die gaat door. En daar gaan we allemaal keihard aan werken. Jullie bedankt voor de aandacht voor WRC. En wellicht in de toekomst nog een keer. Heel goed. Dankjewel. Oké, graag gedaan.